Heel vroeger hadden ze nog geen aardappelen in Nederland en toen maakten ze hutspot door middel van pastinaak in plaats van de aardappel. Dit is een knipoog naar dat gerecht, alleen dan vervangen we de wortel door de pastinaak. En we koken de ui en pastinaak in appelsap. Dat doen we gedurende 15 minuten, dan gieten we dat af, bewaren het kookvocht en daarin kook je dan de aardappelen. Ook ongeveer 10 tot 15 minuten, een beetje afhankelijk van de grootte dat je gesneden hebt. Dan giet je dat af, voeg je de uienpastinaak toe, een snufje nootmuskaat, een klontje boter en warme melk. En dat ga je dan fijn stampen. Uiteindelijk breng je dat natuurlijk op smaak met peper en zout. En ook dit gerecht kun je het best serveren met een lekkere bal gehakt en een flinke jus. Eet smakelijk!